second kleding die wordt hier hoofdzakelijk door de bewoners van Frensierenn om jou wordt hier gebracht. Wij krijgen van alles binnen. En ik illustreer het altijd maar van de smarige dameslip onder de bontjas staan en alles wat er tussenin zit. Ja. Wij krijgen wel eens klein binnen. Nou, dan krijg ik sokken, nou, dan is het krijg of het orange. Maar dan stonken ze erover. Je wil nog weten hoe vaak uw wasmachine draait. Dus als het erg smarig is, dan gaat het in de wasmachine. Daarom vragen wij ik altijd aan de mensen, lever je het heel en vooral skin aan. Een 30 jaar denk ik. Dus ja, een hele tijd al. En nog, het verveelt nog net. Wist je dat nog, hoe wij begonnen binnen? Oh, dat wie eigenlijk die zuster die ermee begon. Ja, juist. En die koert net meer aan. Nee, die woont andere dingen doen. Dus, en dat vonden wij dat wat jammer. Dus dat het weer voortgang, toen hebben we er zelf maar begonnen. Nou, de klein die gaat dus naar de misken die het echt nodig hebben, die echt onder de groen zitten. Kleren, jermoed. Nou, dat is dan de leefde die je in dit werk lezen om toch die misken te helpen om het ik een beetje fatsoenlijk en warm in te rijden. Nou ja, ik sorteer en hij naait dicht en hij romt het spul op je. Ja. Maar via dus ja, gaat best. Ja, gaat best? Ja, gaat best. Ja, we hebben wel eens wat niet her, maar ja, net dat hierom. gaat in de beste huishoudens. Maar net hierom. Dat is de controle die mijn vrouw dus doet. Die voelt ik dat er net bij haar dat rekken nog in zit. Als dat er net maar in zit, dan kun je ze net niet meer dragen. Die is het vol, denk ik. Nee, nog niet. Dames, ik zal er vast niet voor schreeuwen. Dit is één kleding dames winter. Die code die betuttert dat er bij alle instanties waar de kleding terugkomen, dat die code daar ook bekend is. Dat ze gelijk weten wat zit er in die zekken. En gemiddeld dan zit er zo'n zek op zo'n 15 kilo als er vol is. Dus als we 100 zekken hebben, oral ton kleding. Maar ik denk tussen de 300 en 400 balen dat we op hier hebben in dier. Ja, zei ze altijd dat we net met waar kennen. Dan blijven wij gewoon inzamelen. En dan ziet je het net maar uit. Dan blijven we gewoon inzamelen. Ja, het is mooi werk. Of dankbaar werk, laat ik het zo zeggen. Maar is er vlak, dat hout je er alleen onder wij hellen. Dan moet je vlak op de bank. Ja. Nou, wie je wat zo lekker is, ik ben werken gewend en als het net werk is, dan voelt hij net meer gangbaar in de maatschappij. En hier kan ik mooi wat doen en alles ook hier. Ik werk hier met bekende mensen, die jongens ken ik al hier, dus ik voel me hier krekker gist meer naar die baas staan. Hoe ver ben jij, Isaac? Huh? Hoe ver ben jij? Ja. Is een beetje klaar? Hij loopt helemaal de hele tijd vol, weet je wel. Dit is een sociale voorziening. Een buurtwerkplaats in de buurt waar mensen een putje aan kennen. Dus dat een stoel gammel is, dat ze die een meisje kennen of een hobby uitvoeren kennen. Het is een sociaal gebeuren. Als hier wordt een trap maken voor iemand die wil gewoon dus een trap maken. Nou, die begint hier zelf een trap te maken. En de cliënten, die mensen die in een verslaving zitten of mensen die een behinding hebben. Dus achterstand, leerachterstand of een grote afstand tot de arbeidsmarkt.
Dan ben je hier eerst maar loer de machines aan de gang. Dan zit je hier lekker in alle stilte. Ik kan er ook net zien dat het er wel. Dan heeft hij een mooi plakje. Ja, ken ik echt zo goed tussen, toch? Tussen kan ik. Ja, dit is ik mooi toch? Ja, want als ik tussen zit, dacht ik dat dus. Dat is toch handig om de doorrit te gaan. En hoe komt het als de thuis net dost en als je hier komt, dan stinkt van ja, ik ga lekker onder de gang. Ja, ik dacht het wel eens tussen, maar een beetje stok achter de door. Anders heb ik dat een neiging om gewoon stil te blijven zitten. En zo rustig mogelijk. En, nou ja, biertje erbij. Shit, verder ook niks op. Dus. Ja. Koffie, jong. Er zijn al heel veel mensen die heel vaak nee. Van ach, dat kerst toen net. Of nee, we ziek je in hun oren en dat doen we oors. En ik wil eigenlijk werken in die zin van dat is goed in. Een succesje op ziek in. En als je die eigen just glunder in, dan denk ik yes. En waarom is dit voor jou belangrijk dat je hierheen kiest? Dat ik niet thuis kom te zitten. Dat ik gewoon een beetje mensen om me heen heb en dat ik gewoon lekker aan het werk ben. Dat is voor mij het belangrijkste dat ik hier ben. Want wat zou er mis maar wezen als thuis is? Verveling, dat doe ik heel weinig. Dat wil ik niet.